willen dan allemaal groepen zoeken. En de ene kwam niet op het territorium van de andere. Dat is gelijk als straatbendes. Sorry dat ik dat zo... Hallo. Hallo. Ik heb een vraagje voor u. Wat zijn zowat de dagelijkse obstakels waarmee je als dakloze geconfronteerd wordt? Als je dakloos bent, zijn je constant in je hoofd bezig van waar ga ik van de avond slapen, waar ga ik eten vandaag en ook hoe dat de mensen op je neerkijken en je behandelen. Ze gaan twee nieuw ver van voorbij en ze passeren en in plek van dat te zitten, was dat, gestinkt. Vooroordelen dat de mensen hebben over daklozen, dat zijn veel vooroordelen. Raak je aan dakloos zijn gewend? Gewend? Ik weet niet, dat is iets wat je invalt, maar ik ga wel zeggen, als je dan wel uitgeraakt, heb je wel zoiets dat je in een appartement of een studio zit, al de vensters moeten open, want je hebt geen lucht genoeg. Hoe zouden wij of de kijkers jou kunnen helpen, of daklozen kunnen helpen in het algemeen? Weet je, het is niet met hun geld of zoiets te geven, hè. Maar ik zeg dat altijd, dat je een dakloze ziet, hè. Dat gewoon 5 minuten van je tijd aangeven, spenderen, voor daarmee te babbelen, voor dan een antwoord en die niet te behandelen als iets minderwaardig. Want dat zijn daklozen die veel liever hebben dat je een babbeltje met hun slaat dan dat je dan een sentinelenpot gaat koeien. Ja, dat is niet het eerste waaraan je denkt als je zo een dakloze voorbij stapt. Dat is zo, ik denk gewoon van, zelfs stoppen en zeggen, goeiedag meneer of madame, hoe gaat het? Dat is meer dan genoeg. Dat is dat je een beetje interesse voor hem getoond hebt. Heb je ook veel buiten moeten slapen? Ik heb op die 10 jaar dat ik dakloos geweest ben, heb ik effectief in de straten van Brussel 2 of 3 jaar geslapen. Effectief op de trottoir, hè, ik zal het zo zeggen. Hè. De andere jaren hebben wij in kraakpanden gezeten of we sliepen in de SAMU Sociaal. Heeft u een tip voor mensen die daklozen zijn nu? Als je ooit van je leven de mensen van Diogenes, dat zijn straathoekwerkers, als je die tegen het lijf loopt en die geven je suggesties, aanvaard die en doe dat. Je hebt onmiddellijk geholpen door die mensen. Hoe veilig is het als vrouwelijke dakloze in Brussel? Overdag gaat dat nog, maar 's avonds kan dat heel gevaarlijk zijn. Tenzij je omringd bent door mannen. Hè. Als je in een kliksje zit waar dat veel mannen zitten, dan kun je wel hier of daar veilig zijn. Als ik dat was, waren wij met groepen. De groep van de Aanspaklaan, waar dat ik in zat, de groep van de Broekeirenplots, de groep van de Centraal Station. We willen dan allemaal groepen zoeken. En de ene kwam niet op het territorium van de andere. Dat is gelijk als straatbendes. Sorry dat ik dat zo... Ja, als ik dat moet vergelijken, denk ik aan straatbendes. Nee. Dat is onze coté en ja, we komen er niet in. In je biografie zeg ik dat je door de verliefdheid op straat bent beland. Hoe kwam dat juist? In 2005 had ik een contract in een scholengroep in Zaventem. En als ik 's avonds terugkwam van school, moest ik langs het Trogierplein in de metro. Dat was, vroeger jaren was dat zo, een trap naar beneden, een heel open plek en dan terug een trap naar beneden. En op die open plek lagen allemaal daklozen. Bij die daklozen was er een heer met een hond. En ik was door mijn moeder altijd grootgebracht. Als je zo'n mensen ziet, zorg dat ze eten en drinken hebben. Dus iedere avond een sandwich en zijn pintje bier. We zijn aan de praat geraakt. En als het kouder begon te worden, dan had ik tegen hem gezegd van kom, ik zal u meepakken naar huis. Dan kun je tenminste een douche nemen. De heer heeft de hele tijd op de zetel bij mij geslapen in mijn appartementje. En door de deur is hem toch in mijn slaapkamer geraakt. Zijn we verliefd geworden op elkaar. En die zei tegen mij gewoon van... Je weet niet over wat dat is, dakloos zijn.
Feitelijk had hij gelijk, hè, want ik kon daar niet over meepraten. En de wetenschapper in mij, want ik heb een doctoraat van de KU Leuven. De wetenschapper in mij zei, ja, dat moet ik dan toch eens onderzoeken. Ben ik gewoon naar een Decathlon een rugzak gaan halen. Ik heb hem gevraagd wat daarin moest. En ik dacht van, ja, ik ga dat gedurende een jaar doen en dan gedaan. Dat jaar is wel 10 jaar geworden, hè. Maar je werd verliefd op die man, maar hoe kun je door verliefdheid alles achterlaten? En rationeel gezien klinkt dat voor mij toch een foute keuze. Dus... Ja, voor u is dat misschien een foute keuze. Voor mij was dat als wetenschapper een experiment. Hoe ging jouw omgeving ermee om toen je levenssituatie veranderde? Dat heeft veel invloed op mijn leefomgeving gehad. Ik heb een heleboel van mijn familieleden die niet meer in contact met mij willen zijn. Omdat ze vinden dat ik mijn leven verprutst heb. Ja, dat is wel pijnlijk. Langs de ene kant is dat heel pijnlijk. Dat heeft dan ook een paar jaar geduurd voordat ik mij daarover gezet heb. Maar nu denk ik in mijn eigen van, als jij zo short-minded bent, ja, dat is uw probleem, dat is het mijne meer. Ik maak daar mijn probleem niet meer over. Bent u nog vaak in contact met zeg maar, de daklozen waarmee je vroeger optrok? Ik ben nu ook 7 jaar lid in de harde kern van de collectief straatlozen hier in Brussel. En ik heb in die 7 jaar al 35 van die daklozen waarmee dat ik optrok, vroeger jaren, mee begraven. Ja. En uw naam afgelezen tijdens een herdenkings in de gotische zaal van het stadhuis. Hè. Ja. Is er iets dat je zo nog wilt vertellen? Iets dat je wilt meedelen met iedereen? Een beetje solidariteit. Het is nu, al gezien hebben, gaan ze voor de warmste week over kansarmoede bezig zijn. Mm-hmm. Een beetje solidariteit voor die mensen zou veel kunnen verhelpen. En wat heb jij daar persoonlijk uit geleerd van die 10 jaar? Wat ik daar persoonlijk uit geleerd heb, dat je gemakkelijk op straat kunt geraken, nog eruit geraken, dat is een ander liedje. Ik doe dat omdat ik mensen er bewust van wil maken. Dat dat allemaal niet is zoals ze denken. Om die vooroordelen een beetje uit de wereld te helpen. Ik zal het zo zeggen.